Het verhaal begint in 2003. De dan 24-jarige Bouke Visser en de 26-jarige Brabantse Jochem Jacobs studeren dan nog te jaren muziektechnologie in Hilversum. De tweede Tom die is te vroeg. De gearwerking tussen deze twee jongens op het meet van studiowerk voldocht zo goed dat ze er een bedrijfje voor oprichten. Split Second Sound. In korte tijd daarna werd de benamen metalbands bij Bosjes haren waai naar deze studio te vinden. De kwaliteit die de Molly als producers leveren smiet een soort namenbekendheid en werk voor haar op. Voor dit werk betreft kan je zeggen dat ik eigenlijk als saxofonist ben begonnen. Toen ik 9 was, ben ik bij de muziekschool in Leeuwarden, Beschrans zat hij toen nog, begonnen met saxofoon spelen. Toen kwam ik bij mijn saxofoonlerares Renny van der Wal. Ja, en ik denk dat dat eigenlijk ervoor heeft gezorgd dat ik gewoon in de muziek door ben gegaan, is eigenlijk door haar. Bijna. Toen veel in Leeuwarden gespeeld, in de Brouwershoek op jam sessies. Ik heb een tijd bij Jazzclub Bergen saxofoon gespeeld, ook al van jongs af aan. En toen stonden we in de Keyhole te spelen, waar nu eigenlijk bands die wij produceren 's avonds optreden. In 2007 had de Molly het intussen zo kregen dat ze besluiten om zelfs een volslooid nieuwe studio te bouwen op een industrieterrein in Amsterdam. Met het doel om in april 2009 de eerste bands welkom te hieten. Ik werd er een tweede compagnon onderlutsen in de persoon van Sander van Gelswijk, een oud studiegenoot van Bouke en Jochem. Zijn we dan nummer 12, Split Second Sound. Ah. Ja, de nieuwe studio. Het is nog echt een grote bouwplek, maar dit wordt de plek waar het allemaal gaat gebeuren. Dit wordt de live room, dat is de plek waar de band staat, dus waar de muzikanten staan. Er komt hier een betonnen vloer op dit frame. En dat staat op rubbers om hem los te koppelen. Op die betonnen plaat komen weer muren en een dak. Dus het wordt een doos-in-doos constructie. Dat is eigenlijk het principe hoe bijna alle studio's werken. Het verschil is wat wij doen, is dat hij echt heel zwaar wordt. Het wordt 46 ton. Eigenlijk om te zorgen dat, vooral voor de lage tonen, dat die ook ontkoppeld worden. En daar heb je massa voor nodig. Dit geeft een idee wat het wordt. Van bovenaf gezien is de live room, dus de plek waar de muzikanten staan. Grote control room en de kleinere control room. En dat zijn dit hier, het glas waar je doorheen kijkt. En dan nog het boertje waarin je gitaarsticks en alles kan hebben. Dus op dit moment eigenlijk weinig die het aan mixen aan besteden en meer aan het bouwen. Klopt helemaal. Het is, Jochem die zit nu voornamelijk in Tilburg als een gek alle audioklussen te doen. Omdat daar toch het grootste gedeelte van de apparatuur staat. En Sander en ik, wij gaan toch, omdat wij hier meer in de buurt wonen, toch steeds hier naartoe. En gewoon maar bouwen, werkkloffie aan. En zagen en wat is het, boren en plakken. Maar ja, wel leuk, of net? Manier. Ja, het is heel leuk. Het is toch, je bouwt aan je eigen dingen, aan je eigen passie. En natuurlijk denk je af en toe wel van, jezus, ik wil gewoon weer achter een computer en gewoon weer lekker muziek maken. Maar ja, dit is eigenlijk het doel wat je uiteindelijk wil. Zit je hier die muziek te maken en dat is nog veel leuker. Net een groot poon, maar een tas studio ombouwde Souder in een boeterwiek van Tilburg. Dat is ontnauwd het plak bij de producties van Split Second Sound ontstaan. Deze tolve 4 meter grote Souder van Jochem Jacobs is het klopjende hit dat alle producties vorm krijgen. Je ziet eigenlijk net als hoe we hier komen, niemand verwacht dit hier. En het is misschien net niet representatief genoeg voor grote acts. En daarom, we groeien hier gewoon uit. Het is ook helemaal volgestouwd met apparatuur en knoppen en alles. Oké, nog een keer. En nu, Jochem is de mix van Autumn aan het doen. Friese band van oorsprong. Het is nu volgens mij half-half. Half-half? Ja. 1000. 1000 ondertussen. En het is geproduceerd door Jochem en Arno Krapman. En Jochem draait nu de mix. Ik heb er zelf eigenlijk niks mee te maken gehad. En wilt wat? Wat zeg je? Wil het wat?
Volgens mij, wat ik hoor wel, het klinkt... Ik word helemaal gek, joh. Dus dit is een primeur, dit is de nieuwe Autumn. Ja, dit is hem, dit is hem. Ja. In de... Nou op internet zetten. Ja, nou op internet zetten. Nee, in de stijgers, hè. In de stijgers. De ambitie van Split Second Sound is om te nooit ik grutter acts te doen. En stadig gewoon lieken dat ik te slagjen. Ze lieten onder oren Guus Meeuwers en In Twine recent haar werktocht Split Second Sound inblikken. Dat klopt. Ja, vooral dat we nu van In Twine die hele productie kunnen draaien, dat is ook wel echt een stap meer ook toch uit de metalhoek naar echt een grotere band. Het is wel een niveau hoger wat je dan in één keer aan het doen bent. Ja, Ja. ik denk dat 5 jaar geleden, dan zou dat wel een beetje Too much. stressen zijn geweest. En nu kun je echt iets aanpakken, weet je wel, met die bands. En dan wordt het ook echt wat. Ik denk ook dat je daar echt wel naartoe moet groeien. Dat kun je niet van de een op de andere dag. Die bagage heb je dan niet. Zullen we in één keer voor het echt huren? Ja, lekker. Gewoon helemaal geen guide maken. Nee, fuck die guide. Dat is niet nodig. We hebben Red Bull. Wat is het geheim van je succes? Jongen, moeilijke vragen, ja. Ik denk enorme passie, perfectionisme. Ik denk dat je Ja. dat, volgens mij onwijze gedrevenheid of zo. Ja, dat klinkt weer stom over jezelf te zeggen, maar je gaat er moeilijk bij kijken. Misschien is het omdat we gewoon een piep in onze oren hebben. Ja. We hebben ook altijd ten doel gesteld om een goed product te leveren. En op een bepaald moment vragen mensen wel eens van, oh, kan je een plaat opnemen in 3 dagen en dan 1 dag opnemen, 1 dag mixen, 1 dag masteren of dat soort rare dingen. Daar beginnen we gewoon niet aan. Omdat je dan weet dat je nooit, je haalt dat niveau dan nooit. Je hebt echt veel meer tijd nodig. Ja, dat pik ik niet, Mike. De guy moet ook ultiem strak zijn. Maar dan is het meer de smaak ervan. Ja, oké. Gassen. Beetje kersen. Ik denk dat wij gewoon inderdaad een soort van kwaliteit willen leveren boven een bepaalde grens. En dat proberen we gewoon te handhaven. En daardoor lijkt het alsof alles wat wij doen, dat heel mooi is. Of zo. Misschien wel.